Ja. Wat is dit een mooi plakje, jongen? Ja, potverdorie. Dat is wel bezig, hè? De rest bewaar je voor decoratie. Oh, je mag het bewaren. Goed lezen, dan, hè? Ja. En nummer 2. Rara, verder. Hey, goedemorgen. Een nieuwe vlog. Ik zal even live op Instagram. Ik zou eerst live op YouTube, maar we hebben helaas nog net genoeg abonnees. Maar 1000 abonnees minimaal hebben als het live ging kist. Dus abonneer je. Zaken krijg de squallen. Ildo is helemaal klaar. Ik ben klaar. Ik zou nog even een bakje thee van mezelf, meidje. Nou, het zit zo. De vlog dat het voor u best wel dreig wie om zwanger te rijden. Daar kreeg ik echt zo gigantisch volle reacties op. Dus ik zei van, hey, ik kan net persoonlijk op iedereen reageren. Maar nou ja, wat het leuk vindt, ik kan zien dat ik live ga. En dan gaan we het er nog even over. Ik ga wat dingetjes opschrijven, wat reacties. Ja, het blijkt dus toch wel dat het echt een taboe is. En dat mensen er eigenlijk wel heel graag over praten willen. Maar net weten hoe, of net dwarren, of bang ben voor de reacties. En... nou, ik ben dus echt net technisch. Ik hier een heel mooi stellage maken. Zo, ik denk dan dat ik de telefoon aansieren. Dus ik hoop dat het al je wat lukt. Ik ga nog even, maar het zou ik zo kennen dat het aan dat ik zelf te let ben van mijn eigen live sessie. Instagram, live, reels, verhaal. Maar ik live gaan natuurlijk. In principe, Mattie, volgens mij moet hij zo goed wezen. Nou, dat ging wel heel snel. Dat kan haast net goed wezen hoor. Ja, volgens mij wel. Nou, we beginnen ervoor. Nou, de eerste keer live is goed gaan. Nou, maar ik wil een wonder hieten. Ik ben best wel een soort mensen die ik Shona, dus dat is hartstikke leuk. Maar nu ook even wat anders. Ik merkte dat het toch wel, het is toch wel een heftig onderwerp om moeten praten. Dus nou even wat luchtig. Dus ik zit naar de beestjes daar. Ik zou even mijn siep de jonge knieën opskarrelen, want die ben hoorlijk nergens heel tijd. En dan in Stjelplan. Dus ze springen ook heel het oorlog bij tussen, trots zitten ze tussen de guiden en alles. Ah, siep! Kent heden? Ja, ik ken mooi. Ben ze er alles zo nog? Nou, dat even geen, als we nou hier binnen. Ze is die guide, maar die helemaal niet zo. Ja, Die helemaal niet goed terug. Ja. We gaan een hak voor die hoor. Lekker vers gas. Dit is. Dat is Inge. Nou nog zo'n mini shit te vinden. Komt eerst. Ja, dat is in. Zo. Hallo. Terug. Wat goed, we hebben zomer. Eerst of je een zakje naaien? Ja? Ja. Dat moet voor. Oké, nou dan gaan we het zien. Maar nog onderzoek. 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 Ja, oh goeie. Nou, we zullen op stroom. Even zien. Is hier bij de guiden in, misschien? Hallo, ben je hier? Ik zal deze trui bij de mem, dat zie je maar net uit de web. Ja. We hebben hier broers en zussen, jongens. Je moet net uitnaaien. Hier. 2, 3. Erachter, tank? Ja. Nou, wordt maar wees maar zijn we trots aan de kant. Ja. Zeg dat eerst maar? Ja, dat zit. Oh ja? Met z'n boefjes, hè? Ja. Ja, ze er nou echt... Ik dacht dat ik even komen. Nee, jong. Maar gaat ze die kant? Ja, maar doe wel van het. Ja. Het soort worst. Ja. Ja. Nee, wat film. Ik kom er weer. We gaan weer hier. Oké, hier. Ja. Hier. Nog 23 keer. Nog 23 keer. Wie? Ja, dit. Ja, hebben ze. Ja. 5.
Nummer 4. Daar hebben we Sip. Ja, mooi speeltje dit. Ja, een leuk speeltje, Sip. Ja. Dat is een hele aardige hier, hè? Zo mooi. Hij komt er rondje, ja? Jo. Hier gaat hij. Hij komt er rond. Ja, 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 ja. Juist hem. Nou, een stukje, Sip. Ja. En dan met mijn linkerhand ging. Had hem? Ja, super, prachtig. Hoppa. Ja. Nou. Potverdorie, hè. Was je wel bezig, hè? Was je wel bezig, hè? Gassie, mij. Dit is gewoon een dijtaak hebben we hier, jongen. Mag nog één, denk. Ja. Nog eentje. Kom, jongen. Mijn broer en een zus gestolen. Ja, hartstikke gezellig. Hartstikke leuk. Shit. Ja. Super, super. Ja. Super. Ja, doe best wel een draakje. Volgens mij niet, of ja? Ja, pak maar. Zo. 4 weekjes bezig. Ze maakt nog 2 weekjes bij de mem en dan... Ja, joh, dan kun ze op pastruun. Nou, nog net, jongens. Ze zetten fotelon gas. Nou, ik zet een beetje een eten aan en Siep zit de hak nemen, mooi stukje meidje. Dan is er al weer fris en fruitig bij. Oh, hey! Wat is dit een mooi plakje, jongen? Stampertje, je stapt even. Nou, dan zal ik bij de heel aan. Bedankt, Siep. Bedankt voor de hulp. Voor de samenwerking. Ja, dat kan wel eens vaker. Ja, dan gaan we erin. Dan gaan we erin. Oké. Doei, geitjes. Hey, doei, Siep. No. Hoi. Shit. No. Super leeg, hè? Mooi al die hakjes keer. Ja, Siep ken ik al, vooral dat ik echt heel iets weer. Dus hij en Siep ben altijd al kameraden geweest. Dus ja, een soort van vaderheid. Maar histerundje, vreet en sneu is altijd mooi wat om. En dan helpt er wat in de tuin. En dus nou ook bij de beestjes. Nou, dat is toch lief. Ik bedoel, beestjes is heel mooi, maar ze maar zeker onderhouden. En nou, dat is ook mooi te gerne Siep. Ik zal Ildo ophellen. Zaken krijg ik er weer op van. Zwemles. Zwemles, daarom had ik zo'n lekker zacht bakje hoor. En kroepen. Oh, lekker zacht. Wat doen we meidje? Een taart van paken is mooi. Ja? Paken we het mooi? 60. Paken we het mooi 60. Dus dan gaan we een taart meidje, hè? En dan moet ik graag een taart mee. Chocolade. Chocolade. Zie, dat is suiker. Een mooi choutaart met cookie dough. Cookie dough. Ja, dat stukje. Dough. Dough. Beste. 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 Wat zit erin? Wat zit erop? Glazers. De. O. E. Bodemmix. Dit is van de? Bodem. Oh, dit is dat onderkantje. Ja, dat is dan moet ik het nou even doen. Ja, staat? Ja, zie. Super. Mixen. Oh, het zou wel er net in. Nee. Nou, zo wat goed. Ja. Yes. En mix. Dat kan ik dus wel weten. Stoer. Hoe is het chocolade eten? Oeh, lekker. Lekker, baby? Dat is heel hard. Dat is roek aan de roek. Oeh, dit is lekker. Dit maak ik wel. Wat zit en laat mij dat opeten? Oh, ik wil eerst de bodem mijn goed volgen, hè? Als je de bodem met mooi vlak. Dus je bedekt de bodem met... Oh, kak, met 2/3. De rest bewaar je voor decoratie. Oh, je mag het bewaren. Staat erop. Goed lezen dan, hè? Ja, ben ik al eerder op. Ja. Oh, ja. Nou, dan ben je er al. Dan ben je er al. Nou, maar wij pro tip wel gehoord hebben. Ja. Nom. Oh ja. Yes. Zo jongens, we zijn wel lekker. Dit is helemaal niet dik, nou. Dit is veel te kwabberig. 60 kistjes maar erop, hè? Oh, dit ziet er wel vet lekker uit, jongens. Je ziet hier nou. Zou ik niet zien, mag ik nog
tjestjes beginnen, hè? Mooi de wonderbal of wat. Zullen we dat? Nou, wat er in de koelkast. Nou, de taart zit in de koelkast. En dus die kunnen we morgen nog even verder versieren. We zullen nu even naar de theatertuin, want zaken hier is er binnen Tanel en Talita een hele mooie, wat wint ik weer? Happy Stones? Happy Stones, blierensteentjes maken. En die gaan we dus verstopje in de theatertuin. Dus liep het die hem nou leuk? Ik zou zeggen, ziekjes op. We laten ze mooi lezen, dus als ze voelen haast mij ze net meenemen, maar kun je misschien een foto van mij of zo. En stuur die dan even naar je stag. Ja toch? Zit een tijger op een fiets. Dit zijn de treien Happy Stones. En wie gaan natuurlijk net zien, laten we ze verstapjes zaken, hè? Het is ergens hier in de theatertuin werden we ze verstapje, hè? Dus wie verstap je ze? En ik zou zeggen, ziek je ze op. Ja? Dat is 1. En nummer 2. En nummer 3. Rara, waar is er? Ja, nou, wie had ze al even verstapt? Ziek je ze op. Ja, doen we. Ach, nee, er heel lang niet meer geweest bij Pakenbeppen. Komt er haast elke dag. Maar... Hoe is dit leuk vlag? Abedjerie. En het zijn blauw toen kon hij. En ik hoest er nooit meer in te missen. Nee, en vind je het net? En het chill heb je dan ook nog deze tablets of telefoon. Doei! Doei!